Het is tijd om onze geest te decoloniseren. Het is tijd om in ons collectief geheugen eer en respect te betuigen aan onze helden en heldinnen die gevallen zijn in de strijd tegen het kolonialisme. Woorden van vicepresident Ashwin Adin. Hij sprak gisteren bij het plaatsen van het standbeeld van Janie Teteri op de plek waar het borstbeeld van Barnett Lyon stond naast het presidentieel paleis. De onthulling van het monument, dat is geschied door de VP en raadsadviseur Jules Weidenbos, is door de aanwezigen bestempeld als een historisch moment. Volgens Adin zijn standbeelden en straatnamen een deel van ons collectief geheugen. De voorzitter van de KUS, de heer Manolat, heeft eerder een indrukwekkend verhaal van Janie Teteri verteld. Het is dan ook heel passend om vandaag, precies 133 jaar nadat de opstand onder leiding van Ramjani en Teteri begon, een standbeeld te onthullen van de verzetstrijdster Teteri op de plaats waar vroeger het borstbeeld van Barnett Lyon heeft gestaan. Teteri is niet alleen een voorbeeld voor Hindustanen. Ze is een voorbeeld voor alle Surinamers. Ze is een voorbeeld van moed, opoffering en zelfrespect. Ze is een voorbeeld voor alle vrouwen. De geschiedschrijving heeft tot nu toe weinig aandacht besteed aan de rol van vrouwen in de strijd tegen het kolonialisme. Dat moet gecorrigeerd worden. De voorzitter van de Culturele Unie Suriname, Anil Manorat, slaakte een zucht van verlichting. Eindelijk is het zover, zei hij. De KUS heeft maandenlang gewerkt aan de totstandkoming van het monument voor Janie Teteri. Manorat memoreerde dat een jaar geleden haar naam onbekend was voor het grote publiek. Dankzij het historische speurwerk van Dr. Rajinder Bhagwan Bali weten we nu meer over deze vrouw die we vandaag eren met een monument. Ze was 24-jarige alleenstaande moeder die met haar baby van 1 jaar, genaamd Boudou Bourfatoun, op 11 september 1980 in Calcutta op de boot stapte om naar Suriname te gaan. Ze was geboren in het dorp Moniaar in het district Patna in India. De jonge moslima was beloofd dat ze een beter bestaan kon opbouwen in een land van melk en honing. Ze wist niet dat ze 4 jaar later zou worden geëxecuteerd. Manorat zei verder dat Teteri werkte op plantage De Zorg en Hoop, waar zij zich snel ontpopte tot een leidster van de contractarbeiders. Zij is gestorven omdat ze fel protesteerde tegen al het onrecht dat de Brits-Indische immigranten of contractanten werd aangedaan. Het was gisteren precies 133 jaar geleden dat de opstand begon op plantage Zorg en Hoop. Volgens de KUS-voorzitter wordt met het monument van Teteri ook de andere contractarbeiders die op dezelfde dag vermoord zijn herdacht.